De RIE heeft er al jaren op ontruimd om te onderzoeken of wij oerstappen kunnen naar een andere bibliotheekorganisatie. We zijn nu bij DBIB en daar zit ik Douwert bij en het extra deel. En er is onderzocht dat wij oerstappen kunnen naar een andere organisatie, Bibliotheken Noord-Friesland. En wij denken echt dat dat wat meer past bij u als gemeente. Want ja, de andere plattelandsgemeenten zitten echt bij deze organisatie. En er is echt wel wat onmin over de huidige organisatie. Dus al met al, het is een meer argument, ja. Maar we hebben een onderzoek die en uiteindelijk heeft de RIE besloten om de oerstappen te maken. Ja, dat weer dan de grootste reden om zeg maar, omdat er toch wat onmin wie om dus oer te stappen? Ja, dat wie een van de redenen. Wie eigenlijk een beetje de aanleiding om het onderzoek te doen. En wij hadden onderzocht en het is mogelijk om oer te stappen. En natuurlijk moeten we dan nadenken hoe het komt met het huidige personeel, de vrijwilligers die natuurlijk werkzaam binnen bij de huidige organisatie, bij de huidige vestigingen. Er is een vestiging in Gietjek en een vestiging in Burgum. En we moeten ook goed nadenken hoe het komt met het vastgoed. Maar wij denken echt, een plattelandsgemeente als Tietjekster deel. Wij vinden natuurlijk het Fries echt heel wichtig. En daar had BNF wat meer omtinken aan. Dus al met al is toch wel de keuze maken om oer te stappen. Er zit wel een flink bedrag ongeveer, wat het eventueel kostje maakt. Waarom ze vallen? Ja, dat zijn dan de oerstapkosten. Er zit natuurlijk altijd kosten mee gemoeid als je oerstappen gaat. Maar er zit een heel groot part, is meer een garantiebedrag. Dat is bedoeld om... stel het personeel vindt geen plakje. Er zijn 12 personeelsleden werkzaam en nog een hele protte vrijwilligers. Maar vinden die naar personeelsleden wel weer een plakje in een organisatie. Is dat net het geval, dan is dat bedrag een soort van garantiebedrag voor de nieuwe organisatie. Dus wij hopen natuurlijk in deze tijd, dus volop arbeidsmarkt krapte. En we hopen natuurlijk ook dat het personeel gewoon weer een mooi plak vindt bij de nieuwe organisatie. Daar kennen we eigenlijk wel een beetje van uit. Dus we hopen natuurlijk dat het bedrag veel lager wordt. Ja, er wie een prettig personeel hier aanwezig van Jonne. En die wie in het algemeen echt wel redelijk emotioneel. Ik denk dat je dat zelf ook wel meekregen, hè? Wat vind je ervan? Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Ik vond het wel heel goed dat ze hier aanwezig waren. Ze waren verleden week echt bij het Open Podium. Ik denk dat als er onrust is, er is wat onwissigheid, dat doet wat met het personeel. Dus het is nou aan us, maar ook aan de huidige organisatie, maar ook de nieuwe organisatie, om dat nou een goede banen te leiden, om ze weer een mooie plakje vinden te litten. Maar ja, wij moeten het us trekken, maar hopelijk vinden ze oren hier weer een mooi plakje in de nieuwe organisatie. Wat denk je dat het grootste voordeel was zelf van de oerstap? Wij hopen weer een goede gesprekspartner te wezen als gemeente voor een nieuwe organisatie, waar wij ook uw ideeën meer in kwijt kunnen. Wij vielen dus beter passend bij de nieuwe organisatie, omdat het veel meer rocht is op het platteland. Ja, als je ook naar Achterkarspelen, Dantmadiel, Noord-Eerst, Waardhoeken, Haas, dat zijn alle hier gemeenten die ook bij deze organisatie zitten. Dus wij hopen weer een goede sparringspartner te wezen, goed belutsend te worden bij het werk van het belangrijke bibliotheekwerk en net alleen afhankelijk te wezen van een grote stad als Ljouwert.